Ja, als we Parkinson hebben, dan weten we eigenlijk niet precies wat er met de energiestofwisseling gebeurt. Hè? Verbruikt het lichaam dan meer calorieën? Nou, ik kan me voorstellen als mensen een tremor hebben, dat natuurlijk heel duidelijk is. Maar ook de mensen die meer de verstijving hebben, verbruiken waarschijnlijk ook meer calorieën. Dus het afvallen kan gebeuren, maar doordat we minder kunnen bewegen, zien we natuurlijk ook dat mensen daardoor minder calorieën verbruiken en in gewicht kunnen toenemen. En dat is best een lastige. Want we willen ook gezond eten. We willen zorgen dat die spieren de goede voedingsstoffen krijgen. En samen met de persoon gaan we dan toch kijken van wat zijn mogelijkheden om te zorgen dat er toch wat minder calorieën in jouw voeding zitten. En wat zijn mogelijkheden om binnen de ziekte, zeg maar, mogelijkheden die je hebt om meer te verbruiken, zeg maar. Dat je wat meer calorieën verbruikt. De fysiotherapie kan daar ook heel erg goed in meekijken. Soms komen we erop uit dat we het gewoon toch moeten accepteren. En dat, ja, een lichtpuntje, wat ik altijd wel aan de mensen dan toch vertel, is: kijk, als je Parkinson hebt, heb je toch een wat hoger valrisico. En je kan je voorstellen dat iemand die heel erg dun is en valt, veel sneller iets zal breken dan iemand die wat zwaarder is. Dus dat is eigenlijk het enige voordeel van wat te zwaar zijn. Het beschermt je een beetje tegen botbreuken eigenlijk. He, want ook doordat je te zwaar bent, heb je voortdurend meer gewicht op je botten, zeg maar. En dat houdt de botdichtheid ook wat meer op peil dan iemand die heel dun is. Beweging is daarom ook heel goed om je botten stevig te houden. Iemand die de hele dag op de stoel zit, zal eerder broze botten krijgen dan iemand die veel in beweging is.